Marius alla, dan is je het nu wat door. We willen een klein beetje wegfahren. Maar ja, dat nou wil ik je nog wezen. Maar wel gruwelijk stroom, dat is een voert van deze zit. Ik weet niet hoe het zijn kan, maar eerst in Mexico hadden er zo'n baltje, ze staat hangende boven de ruiten. En nu dacht ik, zo wil ik dat dan ook zo staat. Ik kon het nog niet vinden, dat ik eerst al zie. Maar die zei, dan denk ik krijg die pick up mijn kracht, mijn power. Nu willen we zien dat dat zo is. So, dat laat ze dat sneeuwt nu een beetje. Nu, van papa niet thuis is, dan waren we een beetje ramspinnen. En dan worden de glazen alle ongesneden. En dan daar we dat niet meer voor waken. Oké, dan kan het nog eenmaal zijn. En nu willen we uitmerken om hier een beetje aan de rond voeren. Moet zijn te hingen werkelijk met bed. Beter is dat drijven dat. Zo, ik wil helemaal meest goed wat opstellen. Oké, dan willen we nu een beetje wacht voor. Eerst had ik dat een beetje zwaar, ik dacht, dit wordt vielleicht niet losgaan. Half maanden gestaan, maar dan vallen we dat hier het eerste weer hebben voor. Dus zeggen wat hier losgaan. Ik start in eenmaal even in de branden. Dus nu willen we zien wat ik kan. Houd je vast. Woehoe! Ay, caramba! Maar ik ga de leer hier kan helpen. En nu willen we zien wat wordt ja. Gaan de smakke boltjes hier, al het strooms. Ik laat er wat schijn gaan. Maar dat zien we aan ons. Woehoe! Ay! Weet je wat, ik moet even zeggen, die boltjes waar ik hier heb opgehangen, die stromen hier, dat jaft hem bloos veel meer apart. Die wil bloos immer dollar aanholen, mir wordt al angst. Maar bij immer hand, ik hoop niet dat dit wietje was, ik moest mir een meis krijgen, dieselig pikken, dat ik die deren opkrijg, wir hebben alle teugen vragen, maar mir heeft en weer schijn gegaan en die truck is nu van opgewarmd. Nu wens wordt de leger losgaan. Maar bij immer hand, ik wens je een schöne Weihnachten en alle Pasten. Hasta luego van Schtrucklaunt, Manitoba. Woehoe! Nu hoop ik niet nog dat de glas alle worden ongesneden, maar dat wordt je dan vielleicht wat geven.